wij de hitte kunnen voelen die nog steeds uiteindelijk goed. Waar je staat, als je het afpakt, dan kan je het dan voelen. Het is warm, voorzichtig ermee hè. Het kan heel warm zijn. Voel maar, pak maar. Zo, dat is warm, onvoorstelbaar. Zeg nou al. Nee. Hoezo niet? Het is warm. Dus Nee. niet. Kijk, onder ons 4 kilometer diep is nog steeds lava uit Timanfaya onderweg gebleven is. Dat is een magma-oven genoemd. Er is geen druk, er is geen activiteit. Lava komt er niet uit, lava blijft eronder. Maar lava heeft wel gas en dat gas komt wel door kleine scheuren eruit. Zo alleen aan het einde van de scheuren is wat te voelen. Zoals je merkt, niet het hele park is warm. Dit is een van die plekken, zo'n 10 centimeter diep, tussen de 200 en 300 graden warm. En het is zo warm, hij geeft ons as. Dus je zet handje klaar, hij zet de as erop en het is zo warm. In een seconde tijd komt het aan deze kant er weer uit. Nou, het is maar 60, 80 graden. Te warm is het weg voor je, oké? Verbrand ze allemaal, oké maar laat het al. Hij gaat eerst 4 kilometer diep zoeken, hè? Even zoeken. Handen klaar. Oh, oh, oh. Zo maken wij vrienden op het eiland. We hebben geen vrienden. Dat is zo hard. Nou, je begrijpt beter waarom er zoveel aloe vera wordt gekocht. Heel goed tegengebracht onder. Dit is puur marketing. Nee hoor, dat. Lekker warm, nee, lava spieren. Nou, wat hebben jullie wel? Dat zijn cilinders en die zijn van ijzer gemaakt. Ze zijn zo'n 7,5 meter diep. Warm tot 388 graden. De eerste keer gooit hij deze water om te zien dat het warm is. Hij stopt gelijk. Hij wacht eventjes, dan stopt het stomen en gooit weer water in. Maar het is zo warm, druk het zo hoog dat het ijzer uit in het foto. Ik wil een mooie foto maken, hij maakt het 1 keer maar. Daarna heb je tijd om het weer te zien. Dit is de tweede keer 2 seconden wacht de foto maken. We zijn sowieso te laat, altijd. Maak een video. En niet schrikken, ik heb alleen een hele mooie foto van. I'm sorry.